Misschien iets te ambitieus, maar misschien ook niet. We gaan het zien. Ruim onder de 1:10. Misschien dat de energie van de ijsbaan van mijn verleden een beetje toch iets aangewakkerd heeft. Ik heb er heel veel zin in. Het wordt mijn allereerste keer dat ik echt met een voorbereiding ga werken. Ja, we hebben goed getraind, dus ja, we hebben er zin in. Dus in welk onderdeel zocht je op? Dan weer de burpees, denk ik. Ik heb een coach en die heeft echt een heel raceplan voor mij gemaakt. En de burpees die moet ik echt best wel snel afronden, dus daar kijk ik wel tegenop. Maar het is allemaal pittig. Eigenlijk denk ik elke keer als ik aan het rennen ben, ik haat dit, ik wil niet meer. Maar toch schrijf je je weer in en ja. Hoe wie het? In Ironwood? Magisch, geweldig. We wilden 1:45 finishen, dat is precies gelukt. Ja, ik ben wel heel trots. Heel trots. We hebben ervan genoten, het was Ja. echt heel leuk. De veelste in topsporten hier, echt leuk. We hebben onze tijd verbeterd, maar de tank was leger dan vorige keer, dus de teleurstelling moet even zakken. Helemaal niet nodig, we hebben er gewoon 4 minuten afgehaald. Ik dacht dat ik de wallballs het moeilijk zou vinden, was wel tijd, maar die lunches was hetgene wat er echt wel in haakte. Dat was echt spaghettibenen en ja. Gewoon een geweldige groep mensen, geweldige sfeer. En iedereen die strijdt eigenlijk voor zijn eigen tier. Dus het is super toegankelijk.